eind oktober 11 alweer. Het is zuterig waar, maar oliekoekenbakker Gerard Mollema stiet alweer op zijn plak in de Westerijn. Elke dag bakt er honderden oliekoeken en die gaan als warme broodjes over de toonbank. Maar kan Mollema zelfs ook nog van een oliekoek genieten? Ik moet heel eerlijk zeggen, ik ben zelf net echt een oliebolleter. Ja, af en toe dan kun je wel eens even in en dan heb je hem wel even niet om te zien hoe wat en dan probeer je wel eens een hapje. Dus maar het is net zo dat ik nou alle dagen een oliebol eet. Nee, dat niet. Maar Mollema moet wel weten wat er verkeerd. Zo nou en dan proeft er een stukje van zijn baksels om de kwaliteit te controleren. En, hoe smaakt het er, Joet? Nee, ze zijn wel goed gekeurd, smaken we poer best. Ja, zeker. Ik wil wel 6 oliebollen. De feestdagen liep je nog 4 voet, maar toch zitten de meesten Mollema zijn crème al te fijn. De klanten komen van heijn naar 4 voor Mollema zijn oliekoeken. Ik heb dan een Facebookpagina, dan ik wel prutten die dat volgen en dan als ze dan zeggen, hey, in oktober ging wel los. Dan binnen de eerste klanten die vaak wel weer komen, dan gaan ze wel zijn in oliebollen. Wat maakt het nou de perfecte oliebol of de oliekoek? Nee, wat wel heel belangrijk is gewoon een goed recept. En dat je wel goede producten hebt. Dat is gewoon heel belangrijk. Hast een geheim ingrediënt toevallig? Of? Ja, dat is het geheim van de smid natuurlijk. Dat kunnen we net verklappen.